spelregels gaan nu in. Moet ik de spelregels nog eens gaan halen voor u? Ik mag geen ja of nee zeggen. Ik mag geen ja of nee zeggen, heeft hij net gezegd. Zie je hoe snel dat kan gaan? Ik zou de spelregels gaan nu in. Yo bro. Yo bro. Ça va jong? Ja, maar met jou? Goed, in orde, in orde. Het was een beetje misère om hier te geraken, maar Antwerpen, jij weet. Vandaag is het woensdag, druk verkeer. Ermee. Echt waar jongen, Antwerpen is echt misère jong. Maar nog niet. Ja, zeker hier hè. Het is al Berchem is al druk. Ja, deze is zo net grens hè, Berchem-Deurne denk ik. Ja, Berchem-Deurne. Daar verderop heb jij dan nog Mortsel. Ja. En woont jij hier van altijd al? Of ben je hier opgegroeid? Of? Ja, ik kan wel zeggen dat ik hier ben opgegroeid, maar ik ben hier niet geboren. Dus ik ben geboren in Nederland. Oké. Ja, in Spijkenisse. Oké. En op mijn 7 ben ik dan naar hier verhuisd. Ik woonde daar even in Deurne. Ja. Echt zo aan de grens, niet ver van waar ik nu woon. Ja. Heb ik daar een jaartje gewoond en ja, nu woon ik gewoon hier in Berchem. Oké, nice man. Je hebt geen Holland accent of hè? Thuis praat ik gewoon met een Nederlands accent. Ja, maar, serieus? Ja, maar ik ging zo, ja, kan je dat zelfs zeggen. Ik kwam naar hier en ik zat in basisschool en je weet, als jij jong bent, ja. jij praat met een ander accent. Ik kan je zeggen van, okay. hij praat raar, dit, dat. Dus ik heb een beetje gepest of? Maar niet gepest, nee. Ik werd niet gepest, maar gewoon van, hij praat raar. Zo anders. Dus, zo, dus ik heb mij snel aangepast. Vlaams beginnen praten, maar wel altijd gewoon, zodra ik thuis kwam, gewoon terug Nederlands. Maar na een tijdje gaat je je accent verliezen. Ja. En dat is bij mij ook het geval, dus ja. mijn accent een beetje verloren. Ja, maar Spijkenisse is dus in de buurt van Rotterdam, Ja, denk ik zo. Ja, het is naast Rotterdam. Ja, maar hoe heb je dat ervaren? Allee, hoe dat je je nog kunt herinneren? Want ja, 7 jaar was wel jong. Maar... Ja, 7 jaar was jong, zo, maar ik weet wel dat ik al wel op jonge leeftijd zeg maar, vrijheid had. Dus ik kon al makkelijk op mijn 4 jaar, lieten mijn ouders mij gewoon zo buiten spelen. Ja. Want we hadden zeg maar, ons huis was zo hier en aan de overkant was er gewoon een pleintje en ik was altijd daar. Oké, je chillde hem daar? Ja, gewoon altijd daar. Ja. En, ik heb wel gewoond in Spijkenisse tot mijn 4. Tot mijn 4 en dan ben ik naar Roosendaal verhuisd. Ah ja, oké, dus je hebt echt nog ook op 2 plekken in Nederland gewoond. Ja. Dus Spijkenisse, Roosendaal en dan naar België gekomen. Oké, nice man. En was dat moeilijk voor u dan hier? Want jij zegt bijvoorbeeld net op school dat mensen een beetje dan, oh, deze jongen is een beetje anders. Ja, maar dat was niet echt moeilijk, want daar begint je laat met school in Nederland. Dus ik begon daar op mijn 5 als ik me niet vergis. 5 jaar pas? Ja, 5. Dat was 4. Dus voor 5 jaar ben jij niet naar school geweest? Nee. Okay. Dus, dat was 4, 5 of zo. Ben ik begonnen en ik zat dan maar even. Ah ja, oké. En dan ben je verhuisd naar België? Ja. Oké, nice man. Ja, Junior, YouTube man. Ja man. Ik heb sommige van uw video's gezien, dus ben je alert? Ben je alert? Daar kunnen de meeste mensen u denk ik wel van kennen. Ja, toch wel. Mijn vraag is eigenlijk van hoe is je daarop gekomen? Dus er zijn heel veel YouTubers en ik veronderstel dat jij wel goed hebt nagedacht van oké, hoe kan ik mij onderscheiden? Ja, zeker. En dus hoe is je daar dan uiteindelijk op gekomen? Heb jij inspiratie gehaald van een andere YouTuber, van misschien van buitenland? Of... Ja, eigenlijk wel. Dus wat ik eigenlijk had gedaan is ik keek naar de YouTubers die het goed doen. En dat was dan vooral in de Nederlandse scene. Okay. Dus ik keek naar die YouTubers en ik dacht zo van waarom kijken mensen graag naar hun video's? En toen had ik opgemerkt dat die YouTubers zeg maar iets hadden in hun video's, bijvoorbeeld de Fano met wat weet jij. Hij liet dus mensen vragen beantwoorden, maar ze hadden het antwoord telkens fout, snap je? Dus ik als kijker had iets van, maar hoezo beantwoordt hij dat telkens fout? Moest ik daar zijn, zou ik dat kunnen, snap je? En dan was dat ook zo bij Supergaande, bijvoorbeeld met hun straatinterviews. Snap je? Dan denk je zo van, hoi, moest ik daar staan? Dus toen dacht ik van, ik moet ook met iets komen dat mensen het gevoel gaat geven van, hoi, moest ik daar staan? Ik zou dat beter doen. Ik zou dat beter weten, ja. Ja, en ja, ik was toevallig met, gewoon bij mijn vriend thuis, met vrienden, we waren aan het chillen. Oké. En ja, we waren gewoon aan het praten, bla bla. En het Janeespel kwam aan bod. En eentje zei van ja, ik speelde dat op Insta, ik was live. En ik speelde Janeespel met mijn kijkers. Dus ik zei, jij moet dat ook doen, want je gaat er veel interactie uithalen. Dus toen dacht ik, oké, ik ga dat ook doen.
Zo was ik aan het plannen, wanneer ga ik live op Insta om dat te spelen. Ondertussen ik kwam thuis en dacht ik van nee, ik heb geen zin, fuck it. Maar daarna dacht ik van weet je, in plaats van dat op Insta te doen, kan ik gewoon een YouTube kanaal starten. Ja. En dat gewoon beginnen doen op YouTube. Dus ik maak er gewoon een spelprogramma van en ik begin ermee. Eindstand ja, is dat tot stand gekomen, ben ik gaan brainstormen, maar ik ben niet roekeloos begonnen en gelijk gezegd van oké, ik begin. Ja. Maar ik dacht van ik doe alles op zijn tijd, ik ga het gewoon neerschrijven, ik doe alles stap voor stap. Uitwerken. Ja, goed uitwerken, dit, dat. Dus ik heb echt gewoon een stappenplan opgemaakt en dan ook gezegd van oké, ik ga het op deze manier uitbrengen, op deze manier. En zo heb ik alles stap voor stap gepromoot eigenlijk. Oké. En jij zegt dat je wou dan eerst live gaan op Instagram. Had jij dan al veel volgers? Of, Ja, ik zat toen aan pak 1007 volgers of zo. Oké, en Dus dat is ik had... gewoon niet speciaal door iets gekomen? Of je wordt gewoon een beetje populair op Insta? Of ja, nee, ik had gewoon, ja, ik had al zeg maar een bereik eigenlijk. Ik had al een bereik. Puntje bro? Nee bro, thanks. Nee, ik had al een bereik eigenlijk. Dus dan had ik iets van, ik moet er wel iets mee doen, snapte met mijn bereik. Ja. En dat heeft me ook zeg maar nog geboost, want moest ik geen 1700 volgers hebben, moest ik bijvoorbeeld 500 of zo hebben, dat zou veel moeilijker zijn om te staan waar ik nu al sta op korte tijd eigenlijk. Oké, en toen jij dan je YouTube kanaal hebt gemaakt, zijn er dan echt mensen, vrienden die jij kent of mensen die je volgden die echt die loyaliteit hebben getoond en direct hebben geabonneerd? Of, ja, want er zijn er zelfs heel veel, want ik had nog niet gezegd wat ik ging doen, maar ik zal wel tegen de mensen abonneren alvast, want er komt iets aan. En er zijn dus mensen die echt hebben geabonneerd zonder dat die wisten wat er ging komen. Ja bro, ik had gezegd, ik wil binnen 2 dagen 500 subscribers en dan ga ik pas zeggen wat ik ga doen. Als jullie dat niet halen, dan zal het niet voor nu zijn. Ja. En ik had dat binnen die 2 dagen gehaald. Oké, man. Nice. Dus ja, dat was wel dik. Oké, dus, en dan heb je dat dus uitgeschreven, je plan? Ja, alleen ik had dat al uitgeschreven, dus ik wist van ik ga op deze manier promoten. Dus ja. En dan heb je je eerste video geplaatst? Ja, nee, ik was nog aan het spelen. Zo. Dus ik had eerst mijn logo gedropt. Na mijn logo heb ik... teasen. Ja, ik was echt aan het teasen. Dus ik heb eerst mijn logo gedropt. Ja. Na mijn logo heb ik dan gezegd wat ik ga doen. Nadat ik had gezegd wat ik ging doen, had ik nog eens gezegd van oké, hiervoor heb ik dit en dat nodig. En na dat had ik nog een video geplaatst met de spelregels. En dan had ik een trailer geplaatst. En dus de mensen echt een beetje geteased. Ja, dat was echt, laten we zeggen van januari tot februari. Oké. En heb je echt gevoeld dat mensen zo zeiden van hey bro, nu ben je aan het overdrijven? Ja, in het begin niet. In het begin was iedereen aan het wachten. Maar na 4 weken kreeg ik wel berichten van hey, gaat er nog iets komen? Ja, die zeggen gaat er nog iets komen of zo. Ik zeg maak jullie geen zorgen, er komt sowieso iets. Oké. En dan is volgens mij, dus heb jij de eerste video gedropt dat je hebt uitgelegd wat je gaat doen. Ja. Dat is de allereerste video, spelregels. En dan heb jij eigenlijk een versie gedaan indoor eigenlijk, binnen. Ja, binnen. Dus dan had ik een trailer gedropt van mijn versie binnen. En na die trailer kwam dus de eerste aflevering. Oké, en was dat toen door corona of zo dat je dat binnen hebt georganiseerd? Of, Nee, dat was altijd mijn plan geweest om iets binnen te doen. Dus hoe dat ik dat nu doe op straat, dat is eigenlijk gewoon vanwege het weer en zo. En ik weet ook van ja, als ik dat op straat doe, dat gaat er ook voor zorgen dat mijn bereik even een boost krijgt. Ja. Dus daarom ben ik het ook buiten gaan doen, maar ik ga gewoon terug naar binnen binnenkort. Dus, oké, dus uw plan is echt dat je terug binnen gaat? Ja, sowieso binnen, want buiten ben je zo afhankelijk van bepaalde dingen. Laten we zeggen het weer bijvoorbeeld. Ja. En van de mensen, het moet druk zijn, snap je? Dus dat zijn allemaal dingen waarvan ik niet van hou eigenlijk, dat ik zo afhankelijk ben van ja, de dingen, dus het weer, de mensen buiten. En als ik binnen werk, dan weet ik van ik nodig die en die uit, die dag gaan wij het zo houden, bla bla, en dat is veel, dat doe ik veel liever eigenlijk. En focus je dan op een bepaalde doelgroep of kan iedereen meedoen, ik zal het zo zeggen? Binnen? Ja, binnen. Wat betreft mijn kijkers is het eigenlijk voor iedereen. Dus ik probeer echt zo een breed mogelijke doelgroep te hebben, dus zowel jong als oud. Daarom dat ik zo ook niet scheld of zo, of ik zeg geen domme dingen vieze woorden, en vieze woorden, dat doe ik allemaal niet. Want ik weet bijvoorbeeld dat mijn klein zusje kan meekijken, maar ik weet ook dat mijn vader kan meekijken. Dus
Ja man, alert van u. Ja, om bro, binnen dus- de termen te ja, praten. ja, sowieso. En dat heb ik ook bewust gedaan, want als je dat ook doet, kan de media je ook makkelijker benaderen, denk Ja. ik. Snap je? Want dan zien die je ook als een serieus persoon en zo. Want moest ik lopen schelden, bla bla bla, Ja. denk ik niet dat, ja... Dat inderdaad, ja, snap je? Allee, je zou er niet, de media zou er geen promo over maken, denk Ja. ik. En dus jij zat dan in februari, heb je dan de eerste video gedropt als je het Ja, begrijp, of? eind februari had ik mijn eerste video Eind gedropt. februari, dus Ja. ja, maart, april, mei, nu juni bijna gedaan, 4 maanden zullen we zeggen. Ja, maar ik tel dat niet zo, ik tel dat eerder zo. Dus ik ben begonnen in eind februari. En mijn seizoen binnen waren 4 afleveringen. Oké. Maar ik heb die niet in 4 weken gedropt eigenlijk. Ik heb die in een maand en een half gedropt, want er zaten nog pauzes tussen een beetje. Ah, dus ja, ik heb oké, een week niet geplaatst. Week. Dus ik heb eigenlijk van eind februari tot eind maart gedaan. Dus jij bekijkt het eigenlijk al per aflevering of per Ja, video? ja, per video. Ja. Dus ik heb 4 video's gedaan tot maart, tot eind maart. Dan heb ik een pauze gepakt. Want ik kwam even in de problemen te zitten qua, ja, zeg maar, cameraman, dit, dat, wie het gaat bewerken, bla bla. Dus dacht ik van Dus oké. alles was een beetje on hold eigenlijk. Ja, als dus je ik had het on hold gezet en toen was ik verder aan brainstormen van hoe kan ik het nu aanpakken, snap je? Ja. En toen kwam ik op het idee om dat buiten te doen. Dus ben ik snel mijn eigen camera gaan kopen, mijn materiaal gaan kopen, zodat ik snel zelf aan de slag kan, gewoon buiten. Ja. En dat is ook niet zoveel moeite of zo om het te bewerken en dergelijke. Dus daarom ben ik dan buiten begonnen. En buiten, ik ben begonnen pakt sinds, wacht hè, we zijn nu juni, laten wij zeggen dat ik eind april ben gestart. Oké, dus helemaal nog niet zo lang. Nee. Maar als ik het zo begrijp, pakt jij niemand mee? Dus jij zet gewoon je camera daar en jij begint op te nemen? Of? Nee, ik heb wel een vriend die filmt. Ah, oké. Ja, ik heb een Ja. vriend die filmt, zonder Mika sowieso. Ja, Dus, sowieso. Credits moeten er Ja zijn. man, hij Sowieso. filmt gewoon. Ja. Hij is er gewoon altijd bij en dan heb ik sowieso ook gewoon nog minstens 2 matties die altijd gewoon meekomen. Oké, gewoon een beetje voor de sfeer, Ja, voor de om alles in sfeer de en te zo, houden. ja. Ja, nice man. Dus eigenlijk het idee zelf, of om te zeggen de spelregels, die komen eigenlijk van die vriend van u die daar via zijn live Instagram deed. Ja. Ja. Alleen de spelregels niet, want de spelregels heb ik zelf ook sowieso moeten bewerken en zo. Ik heb er mijn eigen dingen aan toegevoegd, want hoe hij het speelde was gewoon, je mag geen ja en nee zeggen. Oké, en je hebt er bijvoorbeeld aan toegevoegd 90 seconden, dit, dat. Ja, dat heb ik allemaal bijgevoegd, zeg maar. Dus, Ja, man, ik denk ook zo van hoe moeilijk moet dat zijn. Dat is hetgeen zoals je er straks zei, van jij zag filmpjes van Supergaand of Defauna en je denkt van hoe moeilijk dat is. Ik heb nu ook dat gevoel, dat kan zijn dat ik binnen 10 seconden ook ineens klap. Ja, dat is het ding. Ik heb ook het gevoel van zo moeilijk moet dat toch niet zijn. Als ik eerlijk moet zijn, toen ik ermee kwam in het begin, kon ik dat zelf niet eens. Dus ik kon zelf niet eens 90 seconden lang geen ja en nee zeggen. Snap je? Serieus? Ja, maar omdat ik dat echt sowieso bijna elke dag was aan het doen. Ja. Nu ken ik de tactieken en zo, snap je? Maar in het begin kon ik dat zelf. Ja, maar in het begin kon ik dat zelf ook niet. Ja. Dat is vrij moeilijk eigenlijk. Dat is vrij moeilijk. Ik weet niet, ik wil het wel eens uittesten. Als je daarvoor open staat, Jij wilt het uittesten, wil ik geen dat wel probleem. eens uittesten. We gaan dat nu testen dan, als jij wilt. Maar ik weet niet of, want ik hoor wel dat ze altijd zeggen, man, ik wil niet multitasken. Je bent aan het rijden, aan het praten en dan moet je nog alert blijven, broer. Gaat dat lukken, denk jij? Ik denk het wel. Ik wil gewoon sowieso wel eens proberen. Kijk, we gaan dat nu proberen. Ik zet hier sowieso een klokje dat ik erin ga zetten, dus dan gaan we zien. We gaan dat nu uittesten. Hoeveel seconden denk je dat je gaat behalen? Dus het maximum is 90, dus als ik 90 heb, heb ik sowieso dan heb je verslagen, om het zo te zeggen. Ja. Oké. Ik denk toch wel om te beginnen minstens 30 man. Minstens 30, oké, mooi. De spelregels gaan nu in. Moet je de spelregels nog eens herhalen voor u? Ik mag geen ja of nee zeggen. Ik mag geen ja of nee zeggen, heeft hij net gezegd. Zie je hoe snel dat kan gaan? Ik zou de spelregels gaan nu in. Zie je hoe snel dat kan gaan? Oh man, ja. En ik sta nog stil, ik ben niet eens aan het rijden. Bro, dat kan snel gaan, dat kan heel snel. Nieuwe herkansing, echt waar. Ja, want een nieuwe kans, oké. De spelregels gaan nu in. Wat was jouw naam ook alweer? Tarik. Tarik is jouw naam. Inderdaad. Tarik, hoe oud ben jij? Ik ben... Je bent mooi, mooi. Ja man, ziet je.
Jullie hoe snel dat gaat. Waarom is dat zo? Ja bro, dat gaat heel snel die dingen gaan heel snel. Shit, En dan als je thuis zit, kijk je en denk je van, wow yo, ik ga dat halen. Eindstand, niks ervan. Dus eigenlijk, je denkwijze is heel uniek geweest, als ik je dat eerlijk man, want jij zegt zelf, jij kijkt inderdaad die video's en je dacht van ja, ik kan dat ook. En dan kom jij zelf iets met de proppen waarbij mensen exact hetzelfde denken. Ja, klopt. Ik kan dat ook. Klopt. Maar, ja bro, nu wil ik deze eruit knippen, ik heb nog geen 10 seconden of zo. Ja bro, ik zeg je eerlijk, dat is uitdagend. Ja, dat is uitdagend. Waarschijnlijk mensen die nu gaan kijken gaan denken, oh Tariq dit, dat. Ja, jullie gaan dat ook niet kunnen. Inderdaad. Jullie gaan dat ook niet kunnen. Oké, ja, snap je, even excuus eruit gooien, ik ben ondertussen aan het rijden, aan het praten. Dus... Ja, daarom, dat zal daaraan liggen. Hè. Ja. Nee, maar een van de laatste video's die ik ook heb gezien is dat je eigenlijk ook vragen bent beginnen stellen. Is dat iets dat jij recent bent beginnen doen ook? Of, ja, buiten wel. En dat heb ik gewoon gedaan omdat ik dan weet van als ik een dom antwoord krijg is dat nog grappiger. Snap je? En het ding is ook, iemand kan er snel uitgaan, bijvoorbeeld na 3 seconden en om dan direct te stoppen en naar de volgende te gaan kan misschien zo saai zijn. Dus ik altijd, wil je 10 seconden extra? Ja, oké, dan moet je dus, de volgende vraag juist beantwoorden. Dus in combinatie eigenlijk, dus je doet sowieso ja, nee en dan in combinatie stel je een vraag. Ja, dus bijvoorbeeld dat is nu gaan we eraan. En dan zeg ik oké, je hebt 3 seconden behaald bijvoorbeeld, dan zeg ik wil jij 10 seconden extra? Jij zegt ja. En dan zeg ik bijvoorbeeld oké, wat is de hoofdstad van Nigeria? Bijvoorbeeld. En dan moet jij het juist beantwoorden. Ja. En ik heb dat gezien van die gast van de hoofdstad van Marokko. Broer, ik zeg u nu, de hoofdstad van Marokko is niet Casablanca of Tanger, maar... Nee. Dat is Rabat, broer. Rabat, jong. Ik wist dat, maar die man komt uit Maghreb. Waarom ik was in shock, hè. Ik zeg, wat is de hoofdstad van Marokko? Hij zegt, Maghreb. Ik zeg, wat? En hij herhaalt dat nog, hè. Niet dat hij zegt van, nee, laat maar. Hij zegt zo, Maghreb. Hij heeft nog steeds niet door. Ik dacht, nee, deze kan niet. Ja, maar nu... Ik weet dat er veel mensen vaak aan de echtheid twijfelen van zo'n soort video's, maar... Ja. Het is toch niet dat echt gespeeld was, dus ik ga ervan uit dat dat echt gewoon zijn antwoord was, omdat hij het niet wist. Of? Ja, klopt, maar weet je wat het ding ook is, hè, bro? Als je er vanuit thuis kijkt, dan ziet het er misschien helemaal anders uit, maar in het echt, als je daar zelf staat, krijg je wel een bepaalde druk. Ja, natuurlijk, je hebt een camera op je gericht. Ja, je hebt een bepaalde druk, waardoor dat jij zo makkelijk iets doms gaat zeggen, echt heel makkelijk zelfs. Ik heb dat zelf ook opgemerkt, als ik bijvoorbeeld werd geïnterviewd door iemand anders of zo. En die stelt u een vraag. Je kunt veel sneller een fout antwoord geven, want jij weet het niet. En mensen zijn aan het wachten op een antwoord. En mensen rondom u kijken. En dan denk je van oké, wat ga ik nu zeggen? En dan zegt jij ineens iets doms, snap je? Dus ja, dat is sowieso niet gefaked of zo. De mensen die verkeerde antwoorden geven, dat is niet gefaked. Dat is, ja, gebrek aan kennis kan ik dat ook niet noemen, want ik denk ook eerder dat stress een rol speelt. Oké, dus jij denkt echt dat door die druk dat hij eigenlijk een beetje tiltslagen en dat hij zo'n antwoord geeft. Ja, ik kan wel eigenlijk inderdaad. Want, maar jij merkt dat ook, hè, want soms als ik iemand bijvoorbeeld interview ga, merk ik echt van oké, die zit niet goed in zijn vel of zo. Dan merk je echt, die staat onder druk. Maar ik doe dat ook bewust, hè. Dan stel ik bijvoorbeeld zo rotvragen of kort achter elkaar, of ik ga zo niet gemeen, maar ik doe bot gewoon, snap je? Dus, en heb je nog andere mensen gehad die echt zo'n antwoord gaven, die u echt nog steeds bij zijn gebleven, zoals nu deze gast met zijn Maghreb? Maghreb is echt nummer 1. Op dit moment? Echt top, dat is nummer 1. Maghreb is echt nummer 1. Of zo, ik heb ook mensen gehad bijvoorbeeld dat ik zeg de spelregels gaan nu in bijvoorbeeld en dat die gelijk al ja zeggen. Snap je dat ook? Maar eigenlijk was dat bij mij, bro. Dus, dan hoor ik ook bij de top. Ja, maar er zijn er veel die dat hebben gehad. Maar Maghreb is echt een hoogtepunt. Ja, dat is een beetje... Ja, daar moet je hebt exact de goede titel gepakt, daar moet je echt voor zijn. Ja, ook. Want ik heb bijvoorbeeld Kurkdroog, hier in Antwerpen, die zijn ook goed bezig. En die hebben ook zo'n spel gehad dat die op wintermarkten gingen en zo. En dat die bijvoorbeeld vragen van, zeg geen nee in de micro en verdien een shotje. Dus dan gingen die rond met shotjes en dan zeggen mensen, wat blieft? En dan, snap je, dit is ook zo, weet je, dus terwijl de bedoeling is dat die gewoon niks zeggen, die moeten gewoon zwijgen.
En maar de meesten zeggen ja, Oké. Nee, ze zeiden zeg niks in de micro en verdien een shotje. Ja. Dus en dan doet hij zo eigenlijk. Ja, en dan gaat hij met de micro en dan is de bedoeling dat die mensen moeten zwijgen. Ja, dat je niks zeggen. Maar dan zijn er mensen, wat? Nee, ik heb echt niet gehoord. Verloren. Snap je? Dus daar moet je inderdaad heel alert voor zijn. En zeker bijvoorbeeld als je gewoon random mensen uitkiest. En jij zegt je nu op voorhand van, hey, mag ik iets vragen, ik wil een interview of weet ik veel wat. Dan is dat nog erger. Dat kun je ook doen, hè? En dan bijvoorbeeld achteraf zeggen van, mag ik dat gebruiken of iets. Ja, wat ik sowieso doe is, ik stuur de mensen, wat zeg ik stuur de mensen, dus de mensen die ik zie, op straat, spreek ik aan bijvoorbeeld. En zeg ik van, ja, wil je meedoen? Ja, nee, is wel bla bla. Dan zeg ik, ja, ik wil meedoen. Dan zeg ik, oké, let's go. En dan beginnen wij eraan eigenlijk. Maar ik ga nooit zo random naar iemand met mijn microfoon en gelijk beginnen eigenlijk. En ik heb ook wel gezien, hier in Antwerpen heb je ook wel een paar keer op straat geweest. Ja. Maar ook in Holland. Is daar een bepaalde reden voor dat je naar Holland ook? Omdat ik in contact ben gekomen met een paar Nederlandse YouTubers. Dus dan hadden wij iets van oké, we moeten sowieso eens een keer afspreken, dit, dat. En ook om te netwerken en een band te creëren met ze. Want die zitten wel, gewoon om het heel eerlijk te zeggen, die zitten wel zeg maar langer in de scene, hoger niveau dan ik. Dus ik kan ook van ze leren. Dus dacht ik van oké, laat mij gewoon naar daar gaan en zo. Laat mij leren. En ook de YouTube scene in Nederland is sowieso iets harder. Dus daar gaan de mensen meer op YouTube zitten dan hier in België. En ziet je dat dan ook in uw kijkcijfers, dat de meeste mensen van Holland naar u kijken? Of? Ja, ook. Ja, als ik bijvoorbeeld kijk naar mijn video's in Nederland, die staan het hoogst. Dus eerst staat video in Rotterdam, die heeft 25k nu ongeveer. En dan heb ik een video in Eindhoven, die heeft 18k of zo, denk ik. En dan op nummer 3 staat mijn laatste video in Aalst, met een 11 à 12k. Dus de filmpjes die je eigenlijk in Nederland hebt opgenomen, die zijn ook wel echt effectief de meest bekeken. Ja. Man, Nederlanders, zware gunners. Dus. Ja, ik merk dat ook aan mijn cijfers. Als ik zo kijk, zijn er meer kijkers uit Nederland. Dus ik heb, want YouTube geeft zo de statistieken weer, en dan heb ik 66% die uit Nederland is. Ja, dus toch meer dan de helft. En de rest uit België, of zijn er ook bijvoorbeeld nog mensen van andere landen die naar u kijken? Ik heb 66% België, Nederland. Dan heb ik iets van 28% België en dan zit er ook nog Curaçao en Suriname. Nice man, sowieso. Nice. En ik heb ook gezien dat jij zo ondertussen voorbij de minimumvereisten zijn om geld te verdienen met YouTube. Dus is dat op dit moment een veto of is dat hoe dat veel mensen zeggen? Want bijvoorbeeld ik verdien nog niets. Dus ik heb totaal geen idee hoe dat verloopt. Is dat echt per view of hoe zit dat juist in elkaar? Dat is per 1000 views, maar dat heeft echt verschillende redenen eigenlijk dat die u zoveel kunnen gaan betalen. Want normaal gezien krijg je ongeveer 1 euro per 1000 views. Maar uw advertenties spelen een rol. Hoe vaak dat uw video's worden bekeken speelt een rol. En er zijn echt meerdere dingen die eigenlijk een rol spelen. En op dit moment kan ik wel niet klagen, want dat is heel snel gegaan. Dus als ik zo kijk, sinds dat ik zeg maar de vereiste heb getikt om betaald te krijgen, heb ik in korte tijd wel een degelijk bedrag verdiend eigenlijk. Want normaal gezien, als ik zo kijk naar bijvoorbeeld, ik had bijvoorbeeld andere YouTubers gesproken en die hebben dan echt gewoon eerlijk gezegd van nee, ik verdien zoveel en zoveel. En in de maand, en dan heb ik opgemerkt van in vergelijking met mij, ik ben maar een paar maanden bezig en wij verschillen misschien 300 euro of zo, of 400. Dus dat is echt wel een boost. Dus ik denk, moest ik in deze lijn verder blijven gaan, binnen een jaartje kan ik wel tevreden zijn. Nice man, sowieso. En waar ben je op dit moment nog mee bezig? Dus doe je enkel YouTube of doe je daarnaast nog iets anders? Of, op dit moment doe ik enkel YouTube. Ik wil me gewoon focussen op YouTube gewoon. En dan ik weet sowieso wel dat
Ik sta wel sowieso altijd open voor andere projecten bijvoorbeeld. Ja. Maar dat is dan als dat mij wordt aangeboden, hè, daar sta ik wel open voor. Maar ik denk niet dat ik nu nog focus ga leggen op andere projecten of zo. Op dit moment ga ik echt gewoon focussen op YouTube. En is er wat YouTube betreft, zijn er nieuwe concepten waar je aan werkt of zo? Of, Ja, dus normaal gezien iets nieuws dat er aankomt? Ja, normaal gezien deze zomer, als ik terugkom van vakantie, ga ik volop beginnen. Het ding is ook, ik wil zeg maar een complete YouTuber worden. In het begin wou ik dat dus niet. Dus toen ik begon, had ik echt gewoon het idee van ik ga gewoon een spelprogramma starten en daar blijft het bij. Ja. Snap je? Want ik dacht van oké, ik wil gewoon op lange termijn ooit gewoon mijn eigen spelprogramma hebben op tv. Ja. Maar nu, hoe dat ik kijk, dan heb ik toch wel liever dat ik een complete YouTuber word. En bedoelt je dan in de zin van dat je gaat beginnen vloggen of iets? Of, ja, ook. Dus ik ga binnenkort op vakantie en dan ga ik bijvoorbeeld ook een vlog uitbrengen. Oké. Primeurtje? Ja, primeurtje, sowieso. Dus dat ga ik dus doen. En dan ga ik ook gewoon proberen, ik weet niet. Boys talks, storytimes, echt verschillende dingen, echt gewoon van alles. Ja. Zo zeg maar in de zin van de Engelse YouTubers, dus de YouTubers van UK, zij doen dat ook, zeg maar. Zoals je kijkt naar Chunks en Philly en zo. Ja. Dat zijn complete YouTubers in mijn ogen, die doen van alles. Die doen een beetje van alles inderdaad. En dat zou ik ook wel willen doen. Oké, dat is eigenlijk hoe dat jij de toekomst beziet, wat jij wilt doen. Ja. Oké, nice sowieso, je maakt stappen, dus dat is heel goed, zolang je bezig blijft. Sowieso. Je zit in orde, hè. En zijn er bijvoorbeeld in België of in Nederland bijvoorbeeld andere YouTubers waar je echt naar opkijkt of waar je zoiets hebt van, als ik daarmee zou kunnen samenwerken dan... Supergaande staat sowieso op nummer 1 bij mij. Supergaande? Ja, moest ik iets kunnen doen met Supergaande zoals... Die zijn wel echt nice, hè? Ja, die zijn echt nice. Ik volg hen ook echt al lang van uw straatinterviews enzovoort en zelfs nu met dat nieuwe... die blijven maar met zotte concepten komen. Ja man, inderdaad, dat is zeker. Gestoord, Hetgeen dat ze nu dat laatste deden was, dat is zo freestylen. Tranen, broer. Ja, man, er waren echt wel grappig. En er is er eentje echt viraal gegaan, hè, met Shaq op TikTok. Dat iedereen daarna deed, die vond ik wel ook echt nice. Zo spontaan en jij merkt gewoon van, dat is niet gespeeld. Ja, bij hun dat is echt gewoon pure vibes. Hè. Die doen echt gewoon pure vibes, gewoon aan het chillen. Klopt. En je merkt echt, die twee zijn echt gewoon matties als sinds Wayback. Dus die lachen echt met elkaar. Maar je ziet dat ook, dus die met twee inderdaad ook echt een chaos duo zijn. Dat is echt, die zijn echt gewoon puur met elkaar. Inderdaad, Dus dat is wel nice. Maar voor de rest, ik heb sowieso heel veel respect voor Enzo Knol. Zijn video's zijn ook wel heel dik. Ja. Ik vind zijn video's heel dik. Dat valt niet in mijn genre of zo, maar als je naar kijkt en zo, en als ik dan kijk naar zijn doelgroep, dan zijn zijn video's echt wel perfect voor hen doelgroep. Dus Enzo Knol en dan Supergaande staan voor u wel echt op nummer 1. Als je daarmee zou samenwerken, dat je zoiets zou hebben van ik heb echt een grote doel bereikt. Ja. Als ik samenwerk met Supergaande, dan weet ik sowieso, het is klaar. En voor mij is dan echt sowieso van oké, ik heb mijn doel bereikt. Dus, sowieso. Ja, echt hard zelfs. En dus zo in die indoor versie, zal ik dat maar even noemen, heb je dan inderdaad ook wel een paar bekende mensen gehad. Staan daar ook nog bepaalde mensen op uw lijst dat je zou hebben van die wil ik wel graag eens hebben te gasten om die te testen op nee? Of ben je alert bij de ik heb veel vragen gekregen, ook bijvoorbeeld dat die zeggen van Defano bijvoorbeeld, dat Defano ooit eens getest moet worden. Dus hem zou ik er ook wel bij willen hebben. Dat is eigenlijk echt wel het meest gevraagde van kun je Defano niet regelen. Dat zijn echte kijkers die daar vragen. Ja, die echt vragen van Defano. Supergaande sowieso, als ik die kan krijgen ook gewoon. Sowieso. Maar er zijn er eigenlijk wel heel veel. Ik kan er echt heel veel gaan opnoemen eigenlijk. Sowieso. Oké man, ik wens je sowieso veel succes. Ja, thanks bro. Sowieso. Thanks bro. En zoals je zelf zegt, ik heb dat ook opgemerkt, dat je inderdaad heel snel vooruit aan het gaan bent. Dus, toch wel. Dus het gaat heel snel. Je hebt toch wel een hele planning in je hoofd, dus ik zie dat alleen maar goed komen. Sowieso. Ja, moet wel. Hopelijk. Hè. Maar dat is het belangrijkste, als je gewoon alles plant, dan kan het gewoon niet fout aflopen. Je moet alles gewoon deftig plannen en doorzettingsvermogen hebben. Sowieso blijven doorgaan en niet ook opgeven. weten. Ja, klopt. Want ik kan niet liegen, ik was wel bijvoorbeeld even in een diepje toen ik bijvoorbeeld die korte pauze had genomen tussen maart en april. Dacht ik van oké, hoe ga ik dat nu oplossen? Want
het ding was, als ik geen video dropte, kreeg ik heel veel berichten van ja, waar blijft dat, waar blijft dat, had je nog iets droppen? En ik weet van oké, shit, ik heb op dit moment niks, snap je? Dus toen heb jij wel even een diepje gehad? Ja, ik had een diepje gehad, want ik dacht van hoe ga ik dat nu aanpakken, want ik had geen cameraman, niks. Dus ik dacht van shit, nu sta ik hier. Hè. Ik was eraan begonnen, maar nu sta ik hier. Maar eindstand dacht ik van kijk, ik ga het gewoon allemaal zelf moeten doen. En daarom ben ik dan mijn eigen shit gaan kopen. Nice, man. Want kijk, zolang, ik zeg je heel eerlijk, zolang jij geen bijvoorbeeld productieteam achter je hebt, kun je best grotendeels zelf doen. Want anders wordt dat heel moeilijk. En dat heb ik ook gekregen als advies gewoon. Want het blijft sowieso jouw project, zeg maar. Dus je kunt sowieso niet rekenen op anderen. Snap je? Klopt, ja. Die kunnen je helpen, maar je moet sowieso weten van ik moet het zelf doen. Maar ik denk dat dat inderdaad ook wel het beste is, dat je een beetje alle touwtjes in handen hebt. Later kan dat misschien anders zijn als, als er bepaalde dingen te veel voor u worden. Ja, dan kun je dat zo... Dat je inderdaad dan wel een team achter u hebt, maar je hebt al sowieso iemand die u filmt en dan een paar vrienden van u die meegaan naar interviews en die steunen, zal ik maar zeggen, is dat heel positief. Sorry. Dan zie ik dat alleen maar goed komen. Zoals ik hoop het. Dus ik ben benieuwd naar waar dit gaat leiden eigenlijk. Ja broer, we gaan het hierbij afsluiten dan. Top, zoals ik al zei, ik wens je sowieso veel succes. Thanks bro. En voor de mensen die mij nog niet volgen, of Junior, volg ons sowieso. Daar gaan we een link naar de beschrijving zijn. Heb jij nooit zo de grap gehoord van ben je familie van Jan Vertongen? Ja bro, dat wel. Beetje familie van Jan Vertongen, van waar komt Vertongen? Dat is van die droge ja, echt wel. Vertongen is dat je echt achternaam, bla bla. Oké man, sowieso oké. Voor de mensen die dus kijken, like deze video, comment en tot de volgende keer. Jullie zien het, Vertongen is oud.